wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Na meer dan 13 jaar afwezigheid keerde Suriname terug op het wereldpodium van Miss World. Achter die historische stap stond een team en één man in het bijzonder. We beginnen bij de drijvende kracht achter deze herintrede. Mijn naam is Jormaine Janakon, ik ben 42 jaar, werkzaam in de horeca op het moment en al sinds 2012 organisator van eerst Miss Tropical Beauty Suriname en nu Miss Suriname. Yes, ik ben Miss World Suriname 2025. Aangekomen hebben ze ons echt spectacular ontvangen. Met culturele dans en dan ook drummers erbij en een hele rij met politieagenten die ons echt professioneel begeleiden. Toen kwamen we bij het hotel aan, hebben ze ons ook met warmte ontvangen. En toen gingen we gewoon gelijk van start. We kregen een hele schedule met onze dagelijkse activiteiten die we moeten doen. Dus we gingen Voor een ook maand lang? Ja, voor een maand lang. Zo. Exposés, interviews, charity work. En ook nog toen de tijd van de actual show naderde, hadden we trainingen vanaf 's morgens vroeg tot laat in de avond. En dan weer opnieuw de volgende dag. Suriname was weer zichtbaar. Na meer dan 13 jaar stond ons land opnieuw op het wereldtoneel van Miss World. Wat ging er door u heen toen u daar stond en Suriname weer zag stralen? Trots. Dat geeft aan dat we weer een goede groep hebben afgeleverd. Even erbij zeggen dat Chanella niet de winnaar is van de officiële pageant. De winnares komt nog zo meteen aan de training. Chanella was een van de finalisten, maar had een uitstekend profiel om naar Miss World te gaan. So, dat is de reden waarom zij dus Miss World Suriname is. En het is geweest om Suriname te vertegenwoordigen. En ze heeft een good job gedaan, ook al zeg ik het zelf. Wetende dat we een maand voorbereidingen hadden om er weg te sturen. Want het is heel snel gegaan. En we zijn weer op de kaart gezet, pageant-wise. En dat is wel goed om te horen. En wat ik nog mooier vind, dat er heel veel Surinamers achter er stonden. En dat vond ik, dat is altijd het doel geweest. Dat wij moeten supporten wie we allemaal wegsturen, ongeacht is het nou zang, dans, talent, sport. Laten we achter iedereen staan die onze vlag hoog houdt internationaal, als ze nou winnen of niet. Trots, steun, nationale zichtbaarheid. Voelde zij dat ook? We vroegen het aan haar. Of niet als wat het moet zijn. Waar ik het heb gezien, bij die landen die echt, we noemen ze sash factor countries. Die landen waar je vaker ziet die winnen in die miscompetities. Is omdat hun samenleving ook echt achter hun staat. Daarom winnen ze. Veel mensen hebben die Miss World of Miss Suriname toch wel gemist. En niet echt. De show was vorig jaar in november. Er was heel veel controversie. Omdat men vond dat een andere Miss de pageant moest winnen. Vanwege de vraag en de statement. Maar uiteindelijk is niet alleen dat bepalend. Je ziet ze nu al trainen hier. Het hele traject neemt met zich mee hoe de kandidaat is, hoe hij zich voorbereidt, wat we zien in wie zou een goede geschikte kandidaat zijn voor Miss Suriname. De finale avond is een beetje de cherry on the cake, maar er zijn genoeg andere elementen die maken dat je uiteindelijk één winnares kiest. En misschien moeten wij als organisatie dat een klein beetje beter belichten, dat geef ik ook zelf toe, zodat men een beter beeld heeft in hoe de winnares gekozen wordt. Er bestaat regelmatig verwarring over de titels. Miss Suriname is niet automatisch Miss World Suriname. Miss Suriname is de algemene pageant die we organiseren. De winnares heet Miss Suriname. Vanuit het aspect, eigenlijk op het bord was het net ook geschreven, er zijn verschillende internationale pageants waar we de winnares naartoe kunnen sturen. Officieel zou eigenlijk een andere kandidaat gaan naar Miss World, onze first runner-up zou gaan. Maar onze first runner-up is uiteindelijk, de Miss World organisatie, heeft een leeftijd grenzen aangepast. Waardoor we last minute, daarom zeg ik ook een maand voorbereiding, moesten we iemand anders zoeken in de groep om te gaan. En dat was dus even
wie gaan we nu sturen? Kijk, voor de first runner-up was dat een beetje een domper, omdat we het eerst met de first runner-up zouden doen. Omdat de winnares al gaat naar Miss Universe later dit jaar. Dat is al een beetje vastgelegd. En dan moesten we in de groep kijken wie is next in line. Wie zou passen bij het profiel. Ik had 7 meisjes in de top. 1 gaat al Miss Universe, eentje wegens leeftijd kon ze niet gaan. En de volgende optie was Chanella. Chanella had een paar kwaliteiten tijdens het traject dat voor mij duidelijk waren van oké, ik denk dat zij nu een maand naar Miss World kan gaan. En dat hebben we dus toen geregeld. En toevallig was Miss World in India. Dus dat is eigenlijk de reden waarom Miss World in India gaat. Het is in India gehouden. India was het gastland. Ja. Dus Chanel is een maand weg geweest naar India. En daar aan verschillende activiteiten meegedaan. Waarvan ik een beetje vanuit de organisatiestandpunt, ook een beetje met mijn andere collega's had jij. Vanuit organisatiestandpunten had zij de punten om daar gezien te worden. En she did. Want als ik kijk naar dat ze head-to-head challenge, dat was een van de main speerpunten waar ze zelf moest presenteren. Good morning, everyone. Hello, world. My name is Shanella Roosendaal. I am a proud Surinamese woman, and it is both an honor and a responsibility to stand here today as Miss World Suriname 2025, representing my beautiful country, Suriname, in a time of challenge and hope. Top Model Challenge. Direct die vraag die daarna gaat komen, ja maar dan hoe is geen Miss Suriname gewonnen? Things happen, waardoor het Jakarta anders geschud wordt. Misschien ben jij niet Miss Suriname op dat moment, maar zie je toch nog een kans gehad om Suriname te vertegenwoordigen. En je hebt altijd de hoofdwinnares en dan de rest eronder, maar dat wil niet zeggen dat die andere ronde niet geschikt waren om te doen. Chanel heeft dat ook bewezen. I am a student studying international relations. I'm a pharmacy employee. I'm an IT teacher. I teach IT in the summer to children who do not have access to technology. My country is rich in nature. Almost 90% of my country is still green. We are rich in culture. Voor ons is het sowieso prachtig om te zien dat we weer op de kaart gezet worden. Dat Surinaamse artiesten en designers ook bij elkaar zijn gekomen om haar te ondersteunen. Want ze had ook 2 designs aan van 2 Surinaamse artiesten. Dus onze creaties zijn ook internationaal gegaan. Onze inheemse cultuur is daar gepresenteerd. Onze marron cultuur is daar gepresenteerd in de vorm van kleding. Dat geeft aan dat als we een beetje bij elkaar komen, een klein beetje onze differences aan de kant zetten, we Suriname veel prachtiger kunnen presenteren dan we het nu al doen. Juist. En waarom na 13 jaar weer? Dan moeten we de Miss World organisatie vragen. Oké. Waarom ze ons na 13 jaar terug hebben gehaald. Ik weet dat we een paar keer hebben geprobeerd. Vergeet ook niet, het is ook een stukje financieel. Want er gaat echt heel veel financiën in zitten. Het is geen grapje met het geld dat je de Miss mee wegstuurt. Ja. En ik denk ook, we hebben ons ook al de afgelopen jaren als organisatie een klein beetje bewezen. Tussen de glitter en de glamour is er ook ruimte voor die ene belangrijke vraag. Als Miss, hoe wil je dat de wereld jou ziet? Wat wil je uitstralen namens jezelf en namens Suriname? Ik was iets jonger. Met mijn moeder samen keken vaker naar tv, naar die misverkiezingen. Met dames in sparkly dresses. Maar het gaat niet alleen om hoe mooi ze eruit zien en hoe sparkly hun dresses ook eruit zien. Maar voor wat ze staan. En die missen zie ik als een stem voor de stemlozen. Ze komen op voor mensen die het niet zo breed hebben of voor mensen die het echt nodig hebben. En ze doen dat met grace en beauty. Wat staat er op de planning? Scouting, coaching en een krachtig nieuw traject richting de volgende Miss World Suriname. De organisatie werkt toe naar nog meer impact, nationaal en internationaal. Op zaterdag 19 juli, jullie hebben de primeur, want we gaan het binnenkort bekendmaken. Op zaterdag 19 juli gaan ze officieel gepresenteerd worden in een fashion charity show die we samen gaan doen met Courtyard Marriott en het Courtyard Children Fund. We gaan een fashion show neerzetten met
Surinaamse designers en 2 buitenlandse designers. Dat wordt nog bekendgemaakt. Maar we gaan Surinaams talent buiten brengen. En de opbrengsten van die avond gaan naar het kinderfonds van Port George Marion. Ook een hele primeur voor jullie die avond, mag ik ook zeggen. We zijn eindelijk gestart met het Pageant Collectief. Het Pageant Collectief houdt in dat wij alle pageants van Suriname, dit is ook een mooie primeur die je krijgt. We hebben alle pageant organisaties van Suriname bij elkaar gehaald. We hebben een pageant collectief gestart, waardoor wij volgend jaar met een pageant kalender uitkomen. Zodat je kan zien waar al onze pageants gehouden worden. Pageant collectief bestaat op dit moment dus met Miss Suriname. Gaat standaard de voorzitter zijn. De Miss die hieruit komt is weer de voorzitter van het pageant collectief. We hebben Miss Inheem Suriname in het pageant collectief. Miss Quarantine Suriname in het pageant collectief. Miss India Suriname. Miss Putri Jawa Suriname. Miss Sanjuka Uma. Mawa Sandawasa Suriname. En Little Charming Amazing Star Suriname. We allemaal bij elkaar trainen. En ook zij gaan onderdeel zijn van de grote show van 19 juli. En één ding dat Miss World, je hebt me net gevraagd wat heeft Miss World me geleerd. Ik sta er versteld van hoe elke ministerie van toerisme van de verschillende landen sponsor zijn van zo'n Miss. Omdat she is presenting Suriname. Ze brengt het beste wat Suriname heeft naar buiten. Het is een toerisme-exportproduct. Mensen vragen waar Suriname is. Mensen willen weten waar Suriname is. En wij hebben de wereld zoveel te bieden. We staan er niet bij stil. Onze historische gebouwen, ons binnenland, ons prachtige natuur, ons voedsel. Bijvoorbeeld, ik had het laatst met die heren van, ik ga het gewoon zeggen, ik heb die laatste heren van Puerto Rico bij me gehad van het voetbalteam. Helaas hebben ze verloren. Ja. Maar ze zijn wel weggegaan en hebben ze gezegd, de food was delicious. En ik denk dat is één ding dat ik heb geleerd van Miss World, te zien dat toerisme, de drijfveer is daarachter. Tijd voor een korte persoonlijke noot van Chanella. Ze richt zich nog 1 keer tot de kijkers in haar eigen woorden. Zoals jullie weten ben ik Miss World Suriname 2025. En ik wilde zeggen, als je een droom hebt, ga ervoor. Maakt niet uit hoe klein het, of hoe groot het nou ook mag zijn. I'm living, breathing example of this. I was just a small girl watching TV, wanting to be up there on the stage. En ik was daar, on the stage. Dus dat betekent, je kan het ook. Dus als ik het kan, kan je het sowieso ook. Tientallen jonge vrouwen, 1 kroon, dat levert ongetwijfeld mooie momenten op. Maar ook de nodige spanning? Ik stelde de vraag die iedereen stiekem denkt. Vechten de missen wel eens? Een keer gevochten onderling. Misschien niet waar ik er weet. Nee, wacht, ja, maar ik nee, ja, dat was de grapje. Dus ze hebben zelfverdedigingsles gehad, dat we ze wel moeten vechten. Ik dacht, oké, nu komt het. Ja, en die juicy dingen. Ja. Nee, we hebben zelfverdedigingsles gehad vorig jaar van Shaquille van Sicham. Die heeft toen zelfverdedigd. Hebben ze wel gevochten. Dat was leuk om te zien even. Weet je, die onderling agressie even erin. Er zal altijd oneenigheid zijn. En als het nou voor of na de pageant is, it will always be there. Omdat het nog steeds een competition is. Ik ben nog steeds met individuen bezig. Maar wat we wel proberen te doen is die oneenigheid tot een minimum te houden of to resolve it. Er zullen altijd, maar laten we niet zeggen dat het altijd koek en ei is. En laten we niet onderstel opmaken zodat het altijd happy-go-lucky is. Yeah. Er zijn altijd onderlinge, klein beetje onderlinge trobies zijn en wat ruzie. Maar uiteindelijk moeten we ook hier om het te leren op te lossen. En met elkaar verder te kunnen gaan. Want ik zeg altijd, de Miss is niet 1 persoon winnen. Zij vertegenwoordigt ieder. Daarom is ons slogan ook dit jaar Sisterhood of Empowered Women. U hoorde het verhaal van Chanella Roosendaal, die Suriname vertegenwoordigde tijdens Miss World in Hyderabad, India. Een traject mogelijk gemaakt door de inzet van de organisatie achter Miss World Suriname, gedreven, gepassioneerd en volop in ontwikkeling. Blijft u ons volgen. Mijn naam is Natasja Conrad, achter de camera Boris. Fijne dag. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten
krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.